beste kijkers, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van LVT'tje. We hebben vandaag een pakketje binnengekregen van gadget-verkoop.nl. We gaan eens eventjes kijken wat ze opgestuurd hebben, wat allemaal in de doos zit. We gaan daar nog wel wat dingetjes testen, denk ik. Maar we gaan eerst eens eventjes kijken. We hebben de bovenkant al eraf gehaald, er stond het adres op, dat hoeven jullie niet te zien. We maken het doosje open, dan gaan we eens kijken. Er zit heel veel van dat piepschuim spullen in. Allemaal eruit halen. Het is in ieder geval wel goed verpakt. Kijk, wat hebben we hier dan? Beste LVT. We hebben voor... Kijken. Beste LVT. We hebben voor u een leuk pakketje samengesteld om een proefje van onze producten te kunnen nemen. We hopen natuurlijk dat je er wat aan zult hebben. Aangezien iedereen wel korting wil, hebben we voor de kijkers een kortingscode gemaakt. LVT20 voor 20% korting. Met vriendelijke groet, Gadgetverkoop. Dus, mocht je zelf iets willen bestellen, dan is dat geen probleem. En dan kun je ook nog gebruik maken van onze kortingscode LVT20. Krijg je 20% korting. We zullen de kortingscode nog eventjes droppen in de omschrijving. Dan komt dat helemaal goed. Kijk, er zit er nog allemaal meer in. Nou, heel veel van dat spul. Kijk, hier zien we het eerste al. Machine gun, categorie 1. Van Wolf. Ja, dus eventjes kijken. Dus, ik heb de camera aan het spiegelbeeld gezet. Dus even kijken hoe en wat. Machine gun van Wolf, categorie 1. Knetterlint of zo. Ja, altijd lachen, categorie 1. Mag je gewoon het hele jaar door afsteken. En mag je kopen als je 12 bent. Dus kijk, wat zit er nog in. Megaals vuur. Megaals vuur rood. Ook gaaf. Gaan we ook testen. Ook lachen. Eens kijken. Wat hebben we nog allemaal? Cry Out Loud van Wolf. Dat zullen dan luchthuilertjes zijn. Steek je gewoon in de grond met het stokje en dan steek je ze aan. En dan zullen ze flink gaan fluiten. Allemaal die zooi even eruit halen. Echt veel van die zooi in. Kijk, wat hebben we hier? Bengaals vuur groen. Groen en rood hebben we nou. Dus voor de echte voetbalhooligans. Rotelde boteltjes. Dat zijn van die dingen van Leslie, hè. Die wat zo flashen, toch? Dat zijn van die kleine fonteintjes aan het doen. Dat kan ik ook wel even testen. Kijk, ik denk dat dit een aansteker is. Maak hem open. Ah, een plasma aansteker. Kijk eens aan. Die zijn ook gaaf. Yes. Ah, lachen. Er zit een kabeltje bij om op te laden. Is voor de mensen die het niet kennen, het is een aansteker op batterij, op accu. Kun je gewoon opladen met USB en dan kun je de dingen mee aansteken. Zo. Lachen. Wat zijn dit al, joh? Ah, zijn er van die Orbeez. Van die dingen dat je in het water moet doen en dan worden het van hele grote balletjes. Volgens mij, ja, volgens mij wel. Ik heb die wel eens voorbij zien komen op YouTube. Dat is wel lachen. Ja, ik denk niet dat we die in deze video gaan testen, maar we gaan het zeker eens een keer proberen. Ah, van die zooi. Jongen, dat wordt opruimen dadelijk. Nog meer van die Orbeez. Blauw, rood en alle kleuren door elkaar. Er zitten dus echt een paar honderd van die dingen in zijn zakje. Ja, dat is wel lachen. Ja, nog meer van die dingen. Lijkt wel jellybeans of zo, ja. Wat zit dat, ja? Voelt ook een beetje gummi achteraan. Kijk, aanstekertje. Ah, mooi.
Gewoon een klein vlammetje. Kun je ook prima sigaretten of zo mee aansteken. Gewoon een prettig betrouwbaar aanstekertje. Een flesje gas, voor als de aansteker leeg is, altijd handig, kun je fijn hervullen. Hij is ook een handige aansteker, die kun je vorm veranderen. Ja, dus kun je onder een hoek iets aansteken. Je moet wel eventjes oppassen dat categorie 1 niet in de fik steekt dadelijk, maar dat zou goed komen. Nog zo'n aansteker. Ook met een blauwe vlam, geen gele vlam. Een flesje gas. Dat is ook wel handig, dat die zo klein zijn. Kun je ze fijn meenemen als je gaat stoken. Nou, nog een aansteker. Zo, dat is een flinke. Zo eentje hebben we vroeger ook gehad. En te vroeg is iemand om een vuurtje. Dan zegt hij, heb je een vuurtje voor me? Ik zeg ja, dat is geen probleem. Hij doet dat ding aan en gelijk zijn wenkbrauwen helemaal verfikt. Dus toen had hij even geen wenkbrauwen meer. Er komt echt een steekvlam uit. Niet normaal. Dat is 3 pitten. Hij kan een beetje raket of zo als hij opstijgt. Zo. Dus ja, hebben we nog allemaal in de overdoos zitten. Volgens mij is de overdoos leeg. Wat een zooi. Ja, niet de producten zelf, maar allemaal die dingen. Even kijken, wat hebben we dan allemaal gekregen. Een flesje gas, nog een flesje gas, aansteker, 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 aansteker. Orbeez, plasmatic aansteker, nog een aansteker, en de jelly beans, Bengaals vuur, Bengaals vuur rood, categorie 1 en houten de botels. En heel veel van die piepschuimdingen. Ah ja, en natuurlijk de koffieebom. Kijk eens. En zo. Doen we allemaal weer in de doos. En dan denk ik dat we eens eventjes wat kleine dingen gaan testen buiten. Dus ook eens wat aanstekertjes testen. Ja, dat gaan we doen. Tot zo. We gaan even testen met houten de botertjes. Rode aansteker. Oh, is het dat? Ik dacht dat flitspaaltjes zo waren, ja. Oh nee, die heet ook echt flitspaaltjes. Nou, anders. Nou ja. Wat is dit dan joh? Alleen Londen zo. Wat een spul. Ja, is wel lachen. Heb je wat te doen. Stoken. De roze aansteker. Die onder een hoek kan doen. Kan aansteken. Zo. Maar een kabaal ook nog. En dan de 3 pits.